Hey lieverd, hier is opa Rob met een verhaaltje. Weet je, denk je nog wel eens aan het leukste en het stomste? Het leukste van vandaag was dat Loet bij me kwam slapen. Loet is mijn kleinzoon van 3. En als Loet komt gaan we pannenkoeken bakken. En dan eten we pannenkoeken. En hij luistert ook altijd naar opa Rob voordat hij gaat slapen. En dan kijkt hij naar mij en dan wijst hij naar mij en zegt hij, dat ben jij. En dat klopt, want ik ben opa Rob. Hey, ik heb nog een grapje. Dat is een beetje een onderbroekenlol grapje. Er zitten 2 onderbroeken op een bankje. En dan zegt de ene onderbroek tegen de andere, heb je zin om mee te gaan naar het strand? Nee, zegt de andere onderbroek, ik ben al bruin genoeg. Bah, vies hè. Hey, en ken je die verhaal van die kip? De ene kip zegt tegen de andere, ik had vannacht zo'n hoge koorts. Ik heb een gekookt ei gelegd. Hey, we gaan weer een verhaaltje voorlezen. En het verhaaltje dit keer is een heel spannend verhaaltje. Dat is een eng verhaal over zombies. Vind je enge verhalen leuk? Je moet ze wel leuk vinden hoor, want ze zijn natuurlijk helemaal niet waar. Maar goed, we gaan beginnen. Hè? Het verhaaltje. Over zombies. Het heet The Walking Dead. Dat is de lopende dooi. Jaren geleden gingen we op vakantie met ons gezin en we huurden een klein oud houten huisje diep in een afgelegen bos. Op de begane grond waren de keuken, de woonkamer en de badkamer. De slaapkamers waren op de 2e verdieping, maar er was ook nog een kelder. Die gebruikt was voor opslag. Daar gingen we alleen niet zo graag naartoe. Want het was al donker, muf en er hing een typische indringende geur. Op de eerste avond werden we allemaal gewekt door een verschrikkelijke schreeuw. Die kwam uit het kamer van mijn zusje. Toen mijn vader haar kamer binnenstormde en het licht aandeed, vond hij haar rechtop in bed. Schreeuwend en huilend. Mijn ouders gingen bij haar zitten en troostten haar tot ze eindelijk gekalmeerd genoeg was om hen te vertellen wat haar zo bang gemaakt had. Ze zei dat ze in het midden van de nacht wakker werd van een verschrikkelijke stank. En toen ze haar ogen opende, was haar hele slaapkamer gedrenkt in bloed. Van boven naar beneden. Er was bloed op de vloer. Bloederige handafdruk op de muren en bloedspatten op het plafond. We dachten allemaal dat ze het gedroomd had, dat het maar een nachtmerrie was, maar ze weigerde om terug te gaan naar haar slaapkamer. En ze wilde alleen nog maar bij mijn ouders op de slaapkamer slapen. Op een avond, mijn moeder was eten aan het koken in de keuken en mijn vader was een boodschap doen in een nabijgelegen stad. Mijn zus en ik waren ons aan het vervelen en we wisten niet goed wat we moesten doen. Ik had het plan om eens in die kelderruimte te gaan kijken om te zien of er daar iets was. Iets leuks om te doen. De kelder rook muf en er was weinig licht en direct bekroop ons het angstaanjagende gevoel. En onze ademhaling ging ongemerkt steeds sneller. Toch bleven we doorlopen in de kelder, in de hoop iets leuks te vinden. In de verre uithoek van de kelder zagen we iets staan. Wat het was, konden we niet zo goed zien, omdat er een vieze oude deken overheen lag. We liepen er naartoe en tilden de deken op.
We zagen een oude kist staan met een groot en zwaar hangslot. En het vreemde was dat er op die kist stond: niet openmaken. Heb respect voor de doden. Nieuwsgierig als we waren, wilden we natuurlijk weten wat er in die kist zat. Want we dachten dat die tekst alleen maar een grap was. Maar we zagen geen sleutel in het hangslot. Dus gingen we die avond terug naar onze ouders. Maar we moesten steeds, en we bleven steeds denken aan die vreemde kist in de kelder. Die nacht droomde ik heel vreemd en werd ik barend in het zweet wakker. Ik had gedroomd dat ik achterna werd gezeten door allerlei vreemde monsters in het bos die me wilden opeten. Ik vertelde het aan mijn ouders. Maar die zeiden: je hebt een nachtmerrie gehad. Mijn zusje en ik wilden per se die oude kist in de kelder openen om te zien wat erin zat. En gelukkig vonden we in de schuur bij ons huisje een grote tang, waarvan we hoopten dat we het slot ermee kapot konden maken. We vertelden het natuurlijk niet aan papa en mama, waar we mee bezig waren, en wachten tot de avond was ingevallen en zij naar de televisie zaten te kijken. We liepen weer naar de kelder en, aangekomen bij de kist, probeerden we met een tang het slot kapot te knippen. Dat was best lastig, want het slot was sterk. Maar na een paar pogingen lukte het ons het slot open te krijgen. Nu zouden we zien wat er in die kist zat. Nu zouden we zien wat we blijkbaar niet mochten zien. De deksel van de kist was blijkbaar in jaren niet geopend. Want het maakte een naar, piepend, bijna schreeuwend geluid. We wilden al bijna de kist weer dicht doen, maar onze nieuwsgierigheid won het toch. Toen we met een zaklamp in de kist schenen, zagen we een ouderwetse cassette bandrecorder. Onze ouders hadden ons ooit wel eens verteld dat ze dit vroeger gebruikten om muziek mee te luisteren en af te spelen. Er lag ook een boek met een rare naam en allemaal vreemde tekens op de omslag. Wij konden het boek niet lezen, omdat we die vreemde taal waar het in geschreven was niet konden zien. Maar aan de plaatjes te zien was het geen vrolijk boek. Er stonden afbeeldingen in van wat leek dode mensen. Maar het vreemde was dat die dode mensen wel rechtop stonden en liepen. Het boek lieten we liggen. En we pakten de cassettebandrecorder. Mijn zusje en ik keken elkaar aan en zonder iets te zeggen knikten we tegen elkaar. En we drukten op de playtoets. Krakend begon het apparaat te draaien. En eerst hoorden we niets, alleen een hele vage ruis op de achtergrond. We wilden hem alweer uitzetten, tot er ineens een zware, donkere stem begon te spreken. Wie waagt het en heeft het lef gehad om mij op te roepen? O, wee diegene die nu zitten te luisteren. Jullie zijn verdoemd voor altijd en eeuwig. Jullie worden veranderd in zombies en daarna zullen jullie worden toegevoegd aan mijn leger van wandelende doden. Net als diegenen die zich ook bij jullie in dit huisje bevinden. Alleen in de ronde cirkel ben je veilig. Geschrokken door deze tekst drukten we gauw op stop, een bandje uit. En we keken elkaar verschrikt aan. Dit was vast een grapje. Niet echt. Zo probeerden we onszelf gerust te stellen. Een hele lugubere grap. Kon toch helemaal niet? We deden snel de kist dicht en renden gauw naar boven. Het was inmiddels heel donker geworden en we zagen niet veel omdat de meeste lampen uit waren. We riepen onze ouders, maar we kregen geen gehoor. Waar waren ze toch? We liepen het hele huis door, tot we ineens bij de achterdeur in de keuken een schrapend geluid hoorden. Geschrokken liepen we er naartoe om te kijken.
wat we toen zagen, deed ons verstijven van angst. Onze ouders waren onze ouders niet meer. Ze waren helemaal verminkt, met allemaal bijtsporen. Ze zaten onder het bloed, hun ogen waren wit en weggedraaid. En toen ze ons zagen, bewogen ze met langzame, schuivelende pas op ons af. Ze konden niet praten. Er kwamen alleen maar rochelende geluiden uit hun mond. Ze waren veranderd in zombies. Ze reikten met hun handen naar ons alsof ze ons wilden pakken. We bleven niet wachten op wat er ging gebeuren en renden snel via de voordeur naar buiten. Eenmaal buiten aangekomen zagen we tot onze schrik een heleboel zombies die op ons afliepen. Gelukkig liepen ze niet zo snel en konden we hen ontwijken in onze vlucht naar de veiligheid. Rennend en om ons heen kijkend liepen we steeds verder het bos in, huilend en niet wetend wat we moesten doen. We stopten even om op adem te komen en we herinnerden ons de tekst van het cassettebandje, waarin werd gezegd dat we alleen veilig waren in de cirkel. Dat was dus ons doel. We moesten op zoek naar die cirkel, zodat we uit handen zouden blijven van al die zombies. En zelfs niet zouden veranderen in zo'n wilde, wandelende doden. Nou, jullie horen dit verhaal van ons, dus jullie weten dat we het overleefd hebben. Nu laten we jullie gaan, op jullie weg terug naar jullie huisje in het bos. Om de weg te kunnen vinden, moeten jullie de lampjes of de overige aanwijzingen volgen. Wij hopen dat jullie geen zombies of andere wezens tegenkomen, maar beloven kunnen we niks. Maar onthoud dat, als je in de cirkel staat, ben je veilig. Succes en pas goed op elkaar. Dit is een spannend verhaal, hè, over zombies. En je bent veilig als je in de cirkel zit. En je ontsnapt meestal wel, dus eigenlijk is het helemaal niet zo eng. Maar het is eng bedoeld en je kan dit verhaal gebruiken om, als je 's avonds laat met elkaar bent, het heel eng te maken. Maar dat doen we niet, hè. Die kinderen zijn veilig. Dat was het verhaal. En dat er enge huizen zijn. En dat er zombies zijn. Dat geloof ik helemaal niet. Geloof jij in zombies? Ik niet hoor. Nee. Het was een leuk verhaal. Maar ik geloof er niks van. Kom, we gaan lekker slapen. Morgen gaan we verder. Niet met de zombies. Dan hoop ik dat we weer een leuk verhaal hebben. Maar ja, soms kom je een eng verhaal tegen. Dat is ook wel grappig, hè, toch? Nou, ga maar lekker slapen. Ik hou van je. Welterusten, hè. Tot morgen. Dag.